Lietz-Tolsum is een veilige haven voor 20 jongeren. Hier kunnen ze onder andere leren om te functioneren in de maatschappij. Zonder de zorg en dijbesteding is onderwijs voor haar net mogelijk. De gemeentes die vallen erdoor dat zij de dagbesteding financieren, dat wij hier onderwijs houden en onderwijs dat je uit het onderwijspad komt en net vanuit de gemeentepad. Die lammetjes, daar word je spontaan rustig van. Ja. Hoe weer dit? Prachtig. Ja? Ja, dat is niet mooi toch? Ja, ik vond dat zeer goed uit. Nou, dat dacht ik. Die het verschrikkelijk soort zitten nou in deze bureaucratie. En dat wil ik u dan eigenlijk net. Ik word maar die band bezig. En dat lukt me op deze manier net meer.